Dat zijn die fucking klotzakken van 2 plus 2. Ik kan W Koep winnen, ik heb uw steun nodig. Wat je veranderd door die klotzakken van dat forum of wat? Niks te maken met forum, gast. Ik ga W Koep winnen, je moet niet denken, je moet niet wachten. Dat zijn die klotzakken van 2 plus 2, die hebben een private message. Maar gast, dat heeft er niks mee te maken. Dat zijn die klotzakken? Nee? Die zijn gewoon jaloers dat ik W Koep kan winnen. Is Tanya leaving? Wat zit die gast daar te doen? Stuart, is Tanya Twee, leaving? geen privacy niet meer of wat? Yo, you can't take this shit, man. Hi guys, this is just a very quick update to say that I'm gonna win W Coupe and that you can follow me. I'm Chirin80 on PokerStars. You can look it up. I'm gonna live stream it 20th September, and I just want to say to all those haters from 2 plus 2 that Tanya came back to me, and it's fixed now. So there you go. You got a small edit. You can subtitle it, right? That she's staying with me. Yeah, sure. See you on the tables.